gewoon dat kinderen die kijken en die ook denken van ik hou helemaal niet van leren, ik kan niet zo goed stilzitten. Dat kinderen denken, oh, maar zo kan het ook. Misschien kan ik afspraken maken met mijn juf of meester, dat ik even de klas uit kan, dat ik ook klusjes kan gaan doen. Oké, aardig heel weer mij. Hier is nog maar tredjen, maar Noël conciërge op basisschool de Rijnborgen in Twieselig-Heide. Een bijzonder verhaal. Daarom volgt het Jeugdjournaal Johannes een uur lang voor een documentaire. Nou ja, heel leuk. Dan komt het de hele wereld in. Nou ja, dat is prachtig mooi. Iedereen kent zien. Ook zo'n handige Harry. Na een jeddere reportage wie het Jeugdjournaal nog lang net uitzoen op de jonge conciërge. Toen dacht ik, wow, dit is zo'n bijzondere jongen. Dit verdient wel meer aandacht. En volgens mij is het ook wel inspirerend voor andere kinderen, zijn verhaal, hoe hij dat doet. Ik vond sommige stukjes heel grappig en dan kost ik ook heel wat op die zelf letten, maar verder vond ik het gewoon heel leuk. Ik zoek het zelf net wel aan. Ik denk dat meer dat hier zit het misschien in en ik denk misschien, oh, kom nou wel. Nood Johannes naar de middelbare school gaan is, mist zijn oude master hem wel. In zijn grapjes, in zijn dat hij vaak dingen wel weet te vinden, dat ik ze net weet te vinden. In zijn talent van dingen zien, oproem je. Nou, ik moet heel eerlijk wezen, dat is net mijn grootste kwaliteit. Dus dat is heel leuk. En dat is gewoon prachtig. Het is gewoon een prachtige kerel, was heel leuk maar je communiceren kerst, heel leuk. Wat was later aan werk dan? Vrachtwagenchauffeur. Vrachtwagenchauffeur, dat is heel goed. Kun jij dat net? Ja, heel goed. Maar doe bloos nog hier lang putjes doen als conciërge? Ja, dat hoop ik wel. Want wat was mij de squallen afsprutsen? Nou, dat kun je eerst nog wel een blauw.